Ja, het is weer een heerlijke nacht hier in Dead Wordt Aangebroken. En er zijn twee nieuwe bewoners online. Hey, ik was hier altijd eerder. Alleen ja, er moet toch iemand het begin maken. En ik heb echt heel veel gebouwd. Het hele systeem heb ik gemaakt. Dag, goedenavond, mijn beste, goede, enige vriendin die ik heb. Hoi. Ja. Kan ik u ergens mee helpen? We doen hier alles met een lach. Ik heb een manege en komt er nog een straat? Want er zit nog geen straat er. En ja, daar komt zeker nog een straat. We zijn als bank zijnde nog bezig om, ja, om dat gebied daar nog bewoner te maken. Ja, want Dus ik werk namelijk bij een manege. En U het bent manege is. de eigenaar, heb ik begrepen, van andere bewoners. Oké. Ja, ik kan dat die straat die komt er. En ik wil nog even een apart met u een gesprek aangaan. Want uw Is bank, goed. uw oude bank, ja, is niet zozeer tevreden over u. Maar dat weet u zelf ook wel. En u komt er Ja. niet van onderuit. Dus daarvoor gaan wij even een aparte afspraak binnenkort maken. En Ja, dan, je kan me gewoon bellen hoor. Je kan me gewoon ja, bellen. dat, maar we doen het altijd via de mond hier. Ja, maar dan kom ik met mijn paard, want ik ga nu zo meteen richting de manege. En dan kom ik, als je me belt en je zegt, ik kom je nu, dan kom ik even met mijn paard naar u toe. Nou, ik hoop dat uw zaak nu wel gaat lopen en dat Ja. u uw lening die u heeft geleend bij de vorige bank gewoon kunt afbetalen. En ik moet u wel eens vertellen, als u niks kunt afbetalen, dan raakt u alles kwijt. En dan wordt u volledig op straat gezet. Ja. Ik Ja? zag nog een meneer die een. Nou, ik vraag zo meteen aan deze meneer of hij een paard wil, als dat mogelijk is. Ja, als hij er geld voor heeft, want dat weet je natuurlijk ook niet, hè? Oh, Ja. en ik wil je verwelkomen in Deadwood. En Dank u wel. wat ik wel weet is dat jij sowieso 300.000 euro op je rekening hebt. En dat je slim bent, want je weet hoeveel schuld je hebt. Nou, niet echt. Oh, wilt u dat weten? Nee, niet eigenlijk. Oké, zal ik de 300.000 euro er gewoon maar vanaf trekken? Dan houdt u namelijk nog 100.000 euro schuld over. Ja. En dan kunt u dus die schuld in termijnen afbetalen bij mij, zodat ik dat dan aan uw oude bank eigenaar terug kan geven, Ja. zodat hij weer tevreden is. Het was fijn om zaken met u te doen en we zien u graag de volgende keer weer terug. Handjes schudden. Zo, pakkee. Dag. Dag. Oh, het regent. Goedenavond, mijn beste heer. Wat kan ik voor u doen? Paarden moeten ook nog eten. Oh shit. U wilt graag een winkel beginnen. En heeft u ook al een idee wat voor winkel u wilt beginnen? Wat voor winkel wilt u beginnen dan? Een stomerij. Maar ja, zolang er geen kleding is, is er ook geen stomerij. Want je kunt wel de stomerij gaan maken. Ja, ik heb daar geen problemen mee, meneer. Maar u heeft dan al geen werk, want er is geen kledingwinkel. Ja, je had erover nagedacht. Oké, ik ben heel erg nieuwsgierig. Ik heb ook wel het een en ander te koop voor u. Of te koop, te huur. Zullen we even gaan kijken? Ja, mooi. Want ik heb iets heel leuks in gedachten voor u. Iets wat precies volledig bij u hoort. Ja, het regent een beetje in Deadwood. Maar dat is gewoon het algemene klimaat. Dan gaan we eerst hierheen. Naar dit mooie gebouwtje hier vooraan. Hi meneer. Oké. Hi. Maar snel rennen. Nou,
In ieder geval, ga maar mee naar binnen, meneer. En wat is, wat is trouwens uw naam, meneer? Chris. Nou, welkom Chris in Deadwood. Ik zal de deur even sluiten. Hier heeft vroeger de kledingwinkel in gezeten. Maar de kledingwinkel is dus failliet. Want ja, ik heb deze stad hier volledig leeg aangetroffen. Dus ik ben hier alles weer aan het opbouwen. En dat gaan we uiteraard met z'n allen doen. Als één groep. Deze kledingwinkel is leeg. Maar je kunt het, je hoeft er geen kledingwinkel van maken. Je kunt er ook een supermarkt van maken. Of een kleine Ikea'tje van bijvoorbeeld. Dat je meubels inkoopt en meubels verkoopt. Dus dit biedt heel veel mogelijkheden. Het is een mooie winkelruimte. De inrichting is eigenlijk al gedaan. Je hebt hier de kassa. Je kunt er ook een bar van maken. Dat kan ook nog. Dus hij biedt heel veel mogelijkheden. En het is mooi in de stad gelegd. Dus wat vindt u ervan? Ik heb ook nog iets anders, iets veel groters, maar dat is ook vele malen duurder, want dit is 100.000 euro, ja, 100.000 euro, en ja, dat is de aankoopbedrag, en vervolgens betaal je ook nog eens een huur, want het is gewoon van de bank, en de huur bepaalt 1.000 euro per maand. Ja, dus het is nog te doen, maar nou wil ik u iets veel groters laten zien en iets veel mooiers dan dit. Volgt u mij maar. Kom maar, komt u maar even de deurtjes dicht doen. Het is namelijk dit gebouw hier. Het is geen zomaar gebouw, het is het restaurant. En het restaurant heeft nog geen eigenaar. En het staat nu volledig op de bank, op de naam van de bank. Dus mij, kijkt u maar even in de keuken. Hier kunt u zomaar eigenaar van worden. Tenminste, als u het koopt, uiteraard. Dit is de keuken. Er zit al eten, zit er al in. En er zit genoeg eten in. Genoeg restaurantplek om te zitten. Dit restaurant heeft 2 verdiepingen. Dus daar gaan we even door naar de eerste verdieping. Volgt u mij? Ja, u volgt me nog. Kijk. Hier in de eerste verdieping zijn allemaal aparte kamertjes met kookboeken. Dit hier kan zomaar uw kantoor worden. Dit kan zomaar uw kantoor worden. Waar u uw financiën in doet. Nou, de deur mag uiteraard dicht. En dan hebben wij echter nog hierboven een verdieping. En dit is gewoon echt het pareltje, want kom op, dit is het gewoon, een glazen dak. Hoe episch kun je het hebben? Alleen, deze is vele malen duurder, deze restaurant. En dit restaurant is maar liefst 100.000 euro. Of eigenlijk, de vraagprijs is 1,5 ton, dus 1.500.000 euro. Maar, dat is inderdaad wel heel erg wat. En daar ben ik volledig mee eens, maar dit is het pareltje van Deadwood. Je zit mooi in het restaurant, ja. Je zit mooi in het restaurant, in het centrum, in midden in de stad. Een glazen dak. Het is een restaurant. Je kunt dus aankoopbedrag is 1,5 ton, dus 1.500.000 euro. Maar je betaalt dus ook gewoon huur, omdat het ook van de bank is. En je betaalt dan 2.000 euro per maand huur aan de bank. Ja, het is heel wat. Maar het is een hele mooie plek. Je kunt hier ontzettend veel mee verdienen. Krapjes. Even kijken hoeveel ruimte je hebt. Krapjes vind ik het zeker niet.
Maar het ligt aan u als u het kledingwinkeltje daar wilt kopen, of van je budget. Ja, hoe valt u dan in gedachten om een gebouw te kopen? Ik kan u gewoon een plot verkopen en toestemming geven voor een bouw. En maar dan zult u zelf moeten bepalen, oké, zal ik de bank het laten bouwen en elke maand huur betalen? Of zal ik met een bouwbedrijf in gesprek gaan om een eigen gebouw er neer te zetten en dat het volledig van mij is? Maar ik kan u wel verzekeren, als u het door de bouwbedrijf laat doen, dat u dan vele malen meer geld kwijt bent dan dat u mij laat bouwen. Want ik vraag dan een bepaald bedrag per maand. Voor u doe ik het per maand, normaal gesproken doe ik het per week. Maar omdat u het eerste bedrijf bent, de eerste echte bedrijf bent in Deadwood, doe ik het per maand het eerste jaar. En daarna doe ik het ook per week. Maar zegt u het maar. U weet het nog niet, ja. Denk gewoon lekker rustig over na. Heeft u al een huisje, een onderkomen? Ja? Oh, dat heeft u bij de vorige eigenaar van de bank geregeld, volgens mij. Daarvoor zal ik even in het archief moeten kijken wat de huurprijs is. Maar daar komen we samen wel uit. Super. Dus dan krijg ik van u nog te horen wanneer u eruit bent, wat u wilt gaan doen en wat voor winkel wilt u nou precies gaan openen. Supermarkt of restaurant? Nou, kijk, restaurant is al gebouwd voor je. Alleen de aankoopbedrag is onwijs hoog. 1.500.000 euro. Dat is gewoon ontiegelijk veel geld. Dus als je besluit om dit restaurant te nemen, dan zult u een lening moeten gaan lenen bij de bank. En u zult per maand het eerste jaar 2.000 euro moeten betalen voor de huur. Want wij onderhouden, de bank onderhoudt het gebouw wel. We zorgen dat het gebouw er netjes uitziet. Dat al als iets kapot is, dat het gerepareerd wordt. Dus daarvan dat u dus 2000 euro per maand extra betaalt. Dus ik hoor, ja, dat zeker. Maar dat is hetzelfde met het kledingwinkel. U betaalt, wat had ik ook al gezegd? Ik had het bedrag gezegd, maakt niet meer uit. Maar daar betaalt u sowieso 1000 euro per maand en dat is voor de onderhoud. De onderhoudskosten. Maar goed, dan hoor ik het nog van u. En ik zal zeggen, dan gaan wij weer weg. Want ja, het is ook nacht en ik wil ook gaan slapen als u het niet erg vindt, Chris. Ja, dat snap ik, dat u dat ook wel graag wil. Nou, wat vindt u van... dan hoor ik het nog van u. En dan spreken we elkaar weer snel. Fijne nacht, Fredicus. Dag. Ga meneer. Zo. Wou u mij nog spreken? Oh ja, ik wou u nog graag privé spreken. Ja. Komt u maar mee naar... Wacht nog even, Chris. Wou je nog een baantje met misschien met paarden? Of wil je nog een paard? Hé, hey, mevrouwtje, ik heb niet de hele nacht de tijd. Ik wil ook slapen. Eerst ga ik nog even met Hero bespreken, oké? Zie je morgen. Doeg! Ik zet een paard hier, oké? Ja. Oh, maar schatje. Oh. Meneer, er is een klein probleempje. Ik kan hem niet vastmaken. Voor deze keer mag het paard mee naar binnen. Okay. Kom, alleen voor deze keer, hè, mevrouwtje? Ja, meneer. Hey, Day was het, hè? Ja. Luister, ik heb vernomen van uw bank dat u nog een fikse rekening schuld open heeft staan. Mhm. Namelijk 400.000 euro.
En u heeft uw eigen manege hier gebouwd. En dat was ook niet bepaald zo goedkoop. Nee. Officieel zou ik er nog 400.000 euro bij op moeten trekken. Voor de grond die u heeft gekocht. Ja. Alleen, maar dat ga ik dus niet doen. Dat ga ik dus niet doen. Die 400.000 van Deadwood is er doorgekrast. Het enige wat u moet doen is die 400.000 van uw vorige schild afbetalen. En ja. Daar zit een limiet aan. Want de bankeigenaar van, ik weet niet waarvan stad je hiervoor hebt gewoond. Weet ik ook eigenlijk niet meer. In of meer volgens mij. Maar dat maakt verder niet uit. Maar die bankdirecteur die wil binnen een half jaar die 400.000 euro terug. Ja. Dus ik leg het ook bij u neer. Dus binnen een half jaar wil ik 400.000 euro van u zien. Mm-hmm. Is dat niet zo, dan wordt alles van u afgenomen om alles tot zover die 400.000 euro waard is. Ja. Dat is de afspraak. Mm-hmm. En ik ga nog niet zeggen hoeveel ik per maand wil zien van u, want ik weet ook nog niet hoeveel u verdient per maand. Dus dan weet u dat in ieder geval dat ik binnen de half jaar, vanaf nu binnen een half jaar, 400.000 euro wil zien. En anders ben je je bedrijf kwijt. Mm-hmm. Ja. Ik wens u veel plezier in Deadwood en een gelukkig leven verder. Dank u wel. Dank u wel. Daar. Kom maar, plekje. Goed. En dan wil ik jullie bedanken voor het kijken naar aflevering nummer 2 van Deadwood. En ik wil Dave bedanken voor het meedoen van deze episode. Ik wil Chris bedanken voor het meedoen. En ik zie jullie bij de volgende aflevering van Deadwood.